Kunt u mij verklaren hoe het komt dat wij het afscheid nemen van de kraamverzorgster op de 10e dag na de bevalling? De laatste tijd niet alleen de kraamvrouw, maar ook de kraamheer huilt. Als leidster van een kraamcentrum maak ik me zorgen over dit verschijnsel. Ik vind het ook een raar geval. Als een man in tranen uitbarst, omdat de zuster het huis verlaat, dan heeft die zuster haar taak te breed opgevat. Ik vind het een raar verhaal. Het is uw vraag niet te menen. En als u er niet zo betrouwbaar uitzag, dan zou ik er geen woord van geloven. Ik heb een vriend. En die is al een beetje bejaard. Die heeft 15 kinderen. Die allemaal sprekend op hem lijken. Hij was dus voortdurend kraamheer. En hij had het zelfs in zijn paspoort staan. Ook als hij bekeurd werd, gaf hij altijd op kraamheer. Er was ook een kraamheer in het verkeer. En hij had als lijfspreuk, je moet altijd kraamheer blijven. En ik moet zeggen, hij gedroeg zich ook als een kraamheer. Op en top. Hij is ook heel vroom gestorven. Echt een santekraam.